Wils de spelers en trainer Marco van Basten haren haasten naar het trainingsveld gaat het hek voor u dicht. Maar dit binnen de jongens van Droneview. En dit is een drone. Oftewel een helikopter met een camera erin. En ja, daarmee kunnen wij dus toch beelden maken van de training. Doen jullie dit vaker? Shots maken boven een trainingsveld? Nou, niet zo vaak eigenlijk. Dit is de eerste keer. Het is hartstikke spannend ook voor ons. Dus we gaan ons best doen. Ja. Het kan niet verkeerd gaan, hè? Nou, daar gaan we niet van uit. Ja, ik zie wat. Zo. We gaan nu langzaam inzoomen op Van Basten. Ga je een beetje trimmen? Probeer een beetje dichterbij. Wiels de camera in de lucht hinget, gaat de blik van Van Basten in je nek omheen. Hij had de camera terug en laat het. Tijdens het filmen rent Van Basten toch in een even van het veld af. We maken nog een paar beelden, joggen wat spelers en warming-up van, maar daar letten we het bij. De training hier achter mij is dan wel besletten, maar je kunt je dus afrekenen in hoe vieren een beslette training nou correct een besletten training is. Het is wel maar een lietse knipeeg, want om dit te doen had het bedrijf Droneview wel gewoon tasstemming nodig van Heerenveen-vastzitter Robert Veenstra. En die hebben wij in een mail gewoon tasje gekregen. We weten alles. U vond het niet erg, Van Basten? Zeker niet. Nee, hè? Het maakt alleen een beetje te veel lawaai. Oh, dat was eigenlijk het enige. Dat was een beetje afleidend, zeg maar, voor de rest. Nou ja, dat is natuurlijk met een knipoog, hè, maar ja, je kunt je bijna afvragen, hè, van hoe besloten is nou een besloten training? Nou, het gaat erom dat wij gewoon rustig de dingen kunnen doen waarvan wij zeggen, oké, dat vinden we belangrijk en het gaat anderen niet iets aan.